We zien hier een klassicistische gevel met in het midden een cartouche, waarop we ook de abdijkerk in Thorn kunnen zien. En daarnaast zien we een aantal putti, 4 stuks, bovenaan 2 bij het portret van de vorstin abdis. En daaronder haar wapenschild, het wapenschild van de decanes, de 12 wapenschilden van de stiftdames en hier onderaan de wapenschilden van de kanunniken. Het gaat om een schilderij dat 300 jaar oud is en het heeft het nodige meegemaakt in die tijd. En we zien dat bijvoorbeeld aan de wat sleetse plekken, en daarmee bedoel ik dat er gewoon door het schoonmaken in het verleden, door de plaats waar het hing, waar mensen langs liepen misschien, dat de toppen van de verflagen iets zijn afgesleten of dat er wat kleine schades zijn ontstaan. En de wens van de opdrachtgever was om dat soort schades, die ouderdom, die leeftijd van het schilderij echt te respecteren en te blijven zien. En dat is ook heel begrijpelijk in dit schilderij, waar het ook in vergelijking tot stukken in een museum die kleiner zijn, waarbij je bovenop het object zit om daarvan te genieten. Hier ga je meer kijken van een afstand. En het gaat hier om de mensen zelf, hun wapens, hun wapenschilden en namen. When this painting first came to us here at Srel, it had quite a yellowed varnish, which was really obscuring the beautiful colours in the landscape, was making areas of the painting harder to read. There was also quite a lot of overpaint, which was quite disfiguring. It was the wrong colour. It was also over areas. It was usually around areas of damage, but also covered original paint as well. So yeah, the hope is by removing that and then restoring the painting in a more sympathetic way, we achieve a better level of surface that also shows the original painting much more clearly in its best light. This picture is the painting, or a detail of the painting before treatment, and here you can see the quite disfiguring, badly colour matched overpaint that I was telling you about. So yeah, this area is this area here, and you can see these pale grey areas which were very distracting and really interfered with the perspective and the reading of the painting as it was. I love the story behind this painting. The Abbey of Thorn is really nice, and actually as a female conservator it's really nice to work on.